Bloedworst vind je in nagenoeg elke Vlaamse slagerij. Maar de traditionele Limburgse bloedworst heeft zo haar eigen karakter. Die ziet er niet alleen anders uit, maar heeft ook een typische smaak. Slagerij Otten in Lanaken maakt de bloedworst nog volgens de streekgebonden regels van de kunst. Vooral de vorm is belangrijk. De meeste bloedworsten worden klein afgevuld. Onze bloedworsten zijn grote ringen. En natuurlijk het gebruik van boekweit. Wij zitten hier in een campingsplateau waar op de schalen gronden vroeger boekweit werd geteeld. En die boekweit wordt verwerkt in onze bloedworst. En dat zijn eigenlijk denk ik de grote verschilpunten. De boekweit speelt een bepalende rol voor de smaak en de structuur. En de Limburgse bloedworst wordt in Hasselt duidelijk gesmaakt. Meneer, mogen wij ook eens weten wat u ervan vindt van de bloedworst? Ja, een beetje zout, maar daar hou ik wel van. Ja, er zit wel smaak aan. Ik vind het heel lekker. Ik heb dat heel graag, ja. U eet wel vaker bloedworst? Nee, iedere dag, maar toch af en toe. En het liefste met kompot. Limburgse bloedworst wordt traditioneel op een bepaalde manier gegeten. Het is eigenlijk een gerecht op zich. Wij verkopen ze in zijn geheel of een stuk van een ganse ring. Men bakt die in een pan en dan doet men meestal of appelkompot erbij of zure appelschijven. Die worden meegebakken in de pan en dan wordt dat zo lekker krokant en lekker murf eigenlijk. Limburgse bloedworst. Dat is lekkers uit Limburg. Ik denk dat bloedworst met heel weinig werk, heel weinig moeite, heel weinig afwas omgetoverd kan worden tot een volledig volwaardig gerecht.